Dag allemaal, vanavond lezen we Detectieve Hond. Er was eens een hond die heel goed kon ruiken, die raadsels kon oplossen door haar neus te gebruiken. Dat was de dappere Detectieve Hond, die snuf, snuf, snuffel alle dieven vond. Wie pikte de hazelnoten van de takken? Wie had er stiekem de honing te pakken? Wie poepte er op het wandelpad? Hoe kwam de spin terecht in het bad? Snuf, snuf, snuffel, daar rook ze een spoor. En Detectieve Hond had alle boeven snel door. Detectieve Hond woonde samen met Jos. Een aardig joch, maar een sloddervos. 6 jaar was hij en tot zijn spijt raakte Jos altijd zijn spullen kwijt. Snuf, snuf, snuffel, haar neus bij de grond. Dit zijn de dingen die Detectieve Hond vond. De auto in zijn bak en de sok op de bank. Het boek in het bed en de schoen op de plank. De beer op de grond, de bal in de wc. Detectieve Hond bracht alles weer mee. Van dinsdag tot zondag was zij aan het speuren. Maar op maandag ging er iets bijzonders gebeuren. Dan sleurde Jos naar waar hij moest wezen. Naar school, waar ze kinderen graag hoorden lezen. De kinderen lazen haar boekjes voor en Detectieve Hond luisterde en snuffelde door. Snuf, snuf, snuffel. Ze roken school, naar vla, krijtjes, plastic en gymschoenzool. Naar afval en kleding en gevulde koeken. Maar het allerlekkerst was de geur van boeken. Boeken over dino's, ridders en vulkanen. Boeken over sterren en planeten en manen. Boeken over prinsen die kikkeren konden. En boeken over draken. En boeken over honden. Maar op een maandag was iets niet in orde. De geur van de school was heel anders geworden. Detectieve Hond sleurde Jos snel naar de klas. Daar zat de meester in zak en as. Hij trok aan zijn haren en zuchtte heel diep. Jos huilde terwijl hij de klas rondliep. De boeken, riep hij, o wat een pech, ze zijn weg, ze zijn allemaal weg. Detectieve Hond blafte toen zij het ook zag en ging snuf, snuf, snuffel snel aan de slag. Snuf, snuf, snuffel, op een plank lag een pet, die had de boekendief hier vast afgezet. Ze rook aan de pet, bleef geen seconde meer staan en ging als de wind achter de boekendief aan. Iedereen volgde Detectieve Hond. Ze stopte bij het stoplicht en snuffelde rond. Snuf, snuf, snuffel, ze rook hooi en krokodil. Pizza's en pinguïns, nog eventjes stil. Ja, de geur van een dief en o, wat een geluk van honderden boeken. Dit kon niet meer stuk. Daar gingen ze, zo snel als een raket naar de maan, langs de boerderij, de dierentuin en de afhaal-Italiaan. De kinderen renden achter Detectieve Hond en Jos, over het veld en de golfbaan, zo naar het bos. Door struiken en bosjes ploegden ze voort en ze stopten pas bij een oud hek met een poort. Detectieve Hond gromde, terwijl ze haar poot ophief. Ze blafte en bedoelde, hier is de dief. Met z'n allen stormden ze door de poort naar binnen. Daar wilde een man net met lezen beginnen. Dat zijn onze boeken, riepen de kinderen. En toen zei Jos, geef ze terug of ik laat Detectieve Hond los. Snuf, snuf, snuffel, snufte de boekendief. Ik weet het, het was echt niet lief. Maar ik wilde de boeken niet stelen. Ik wilde ze lenen, om me niet te vervelen. Lenen? Detectieve Hond kreeg een idee. Ze blafte en bedoelde, kom met me mee. Daar hing ze weer en iedereen rende erachteraan. Ook de boekendief, die zei, hoi, ik heet trouwens Daan. Snuf, snuf, snuffel, ze renden door het bos en over het veld achter Detectieve Hond en Jos. Hijgend langs de afgaal-Italiaan, de dierentuin, de boerderij, zonder te blijven staan.
alleen voor de bal van Jos en zijn das, die hij op de heenweg verloren was. Ze kwamen bij een gebouw, de deuren stonden open, ze konden met z'n allen zo naar binnen lopen. Daar stonden duizenden boeken, van de vloer tot het plafond. Daan de dief dacht werkelijk dat je in de hemel stond. Waar ben ik? Vroeg hij ademloos. Hij keek en hij keek. Jos zei toen, dit is nou een bibliotheek. Je kunt boeken lezen en hoeft niets te betalen. Je kunt zelfs elke dag andere halen. Dus Daan heeft nu een pasje om boeken te halen en smult elke dag van nieuwe verhalen. En op maandag zie je ze weer, die twee. Detectieve hond sleurt Jos dan snel met zich mee. Snuf, snuf, snuffel, ze weet waar ze moet zijn, want voorlezen is zo verschrikkelijk fijn. Boeken over dino's, ridders en vulkanen, boeken over sterren en planeten en manen, boeken over prinsen die kikkeren konden, boeken over draken en boeken over honden. En het mooiste was dat er één nieuw boek stond. Dit boek over de dappere detectieve hond. Slaap lekker allemaal!